Beste kroeg, wat hebben die de oren een week mist. En nou viel ik me eenzaam. Als dat maar goed wist, want was het voor u betjust, is mijn woorden haast net te sezen. Daarom heb ik even wat beelden uitzocht om het wat beter uit te lezen. Kroeg, zonder die hier wie geen vriendinnen gaan. Ik al hebben die keuze net altijd maken met ons volle verstaan. We vieren nu zijn feestjes, vaak met volle bier. Maar we mochten altijd weer omkomen. Geen bezwier. Vanzelfs kroeg de wien ik dregentieren. Shitpartijen, houwerij, van alles hier is dus te bieden. 12 weken lang ging het dus helemaal verkeerd. En wat hebben we daar nou een soort van leerd? Zonder een kroeg wil ik net leven. En als die roze denkt, dan zit ik me afweven. Ik zou er wennen uit, geniertje op het terras, boeten in de zinnen. Om een uur als 4 mijn kaarten het weekend beginnen. Op het stuit kan weer alleen nog maar van dromen. En wie het te moelen, droeg of jast, vol om op te nemen. Als het dienstwedstrijd 4 is, dan zullen we maar machtig naar die ta. Want die tijd dap ik thuis in. Want ik zonder die wil ik toch een bier gaan.